Beste mensen, als je momenteel door het centrum van Venray loopt, dan zie je een heel ander beeld als een paar weken geleden. We missen allemaal dat bruisende, dat vrije, dat wat we gewend waren. Op dit moment zie je in iedere winkel strepen op de vloer. Je ziet allerlei wachtplekken. Op allerlei plaatsen bij de supermarkt wordt je karretje eerst goed schoongemaakt of mag je dat zelf doen. Het is een heel ander beeld en eigenlijk ook een beeld wat we eigenlijk allemaal niet willen. Maar we doen het wel ergens voor. We doen het allemaal in de strijd tegen dat vreselijke coronavirus. En wat dat virus allemaal met ons doet, dat zien we allemaal dagelijks op tv. En ja, misschien moeten we ook wel eens af en toe een beetje de rem erop zetten om niet alles op tv te willen zien, want we worden er ook heel treurig van. Tegelijkertijd wil ik ook graag een compliment maken aan al die mensen die zich echt houden aan de regels. En dat doen echt 95% van alle mensen doen dat ook. We zien inderdaad geen samenscholingen in Venray van groepen jongeren. En als dat dan al gebeurt, dan zien we de handhavers daarop afgaan en echt even in gesprek gaan en jongens zeggen, dit kan niet. Pak je verantwoordelijkheid nou. Je kunt nu met je groepje wel bij elkaar staan, maar straks ga je op bezoek bij oma. En wie weet kun je dan toch het virus overdragen. Dat wil je toch niet. Dus vandaar ook opnieuw de oproep. Ga niet in groepen samenhangen ergens in het park. Hou die maatregelen in de gaten. Het is heel belangrijk. En ook zeker nu het zo mooi weer gaat worden. Echt voorjaarsweer. Blijf daar voor gaan. Er zijn ook prachtige initiatieven. Er zijn er heel veel. Maar één initiatief dat haalde de voorpagina ook van Peel en Maas. Mondjeskapjes voor zorgpersoneel worden hier gemaakt. En Monique Wijnhoven uit Blitterswijk heeft dat initiatief genomen. En er wordt door bijna 15 dames keihard gewerkt om zelf mondkapjes te maken. Ik vind dat zo fantastisch. Geweldig dat jullie dit doen. En als het straks allemaal voorbij is, kom ik, Monique, ik kom jou een bos bloemen brengen. Want ik vind dit geweldig. Een mooi voorbeeld voor anderen. En zo zijn er nog veel meer initiatieven die laten zien dat we er niet alleen voor staan. En dat kunnen ook initiatieven zijn die niet de voorpagina halen. Maar als jij extra aandacht hebt voor je buren, waarvan je weet van, mensen zijn eenzaam en je doet daar iets voor, geweldig, een compliment. We moeten er samen echt voor knokken en samen door die moeilijke tijd heen komen. Twee dingen daar heel concreet ook over. Een probleem dat zich wel voordeed in de afgelopen dagen was de enorme drukte bij McDonald's. Nou, ik begrijp dat dat misschien nog wel een klein leuk uitje is, maar als het zo doorgaat, dan loopt het een beetje uit de hand. Dus ga nou niet met z'n allen tegelijk naar McDonald's. Als je ziet dat er een file staat, verzin dan iets anders wat leuk is om samen te doen. Misschien kun je zelfs wel gaan barbecuen en koop je het heerlijke vlees dat je daarvoor nodig hebt of de groentes bij onze ondernemers hier in Venray. Want er is genoeg te krijgen en de winkels zijn allemaal open en de producten zijn perfect. Een ander ding is ook het milieupark. En we zien dat heel veel mensen op dit moment denken, weet je wat, we ruimen de zolder en de schuur eens even op. Maar ga dan niet allemaal tegelijk op zaterdag. Plan het een beetje. Ook de andere dagen van de week is het milieupark open. Zorg dat daar geen files ontstaan en zorg dat het niet uit de hand loopt. Dan kunnen we het ook allemaal blijven doen. Nou, dat gezegd hebben, wil ik graag nu teruggaan naar de vragen die binnengekomen zijn. Er zijn opnieuw een hoop vragen geweest, maar we hebben de vragen een beetje gecombineerd. En er zijn natuurlijk ook een paar limericks en daar sluit ik dadelijk ook mee af. De eerste vraag. De maatregelen om de verspreiding van het coronavirus tegen te gaan zijn tot en met dinsdag 28 april verlengd. De nieuwe maatregelen houden onder meer in dat de scholen tot en met de meivakantie gesloten moeten blijven. Horeca, kapperszaken, sportclubs, ze blijven allemaal tot 28 april gesloten. Begrijpt u de zorgen van al deze mensen? Ja, natuurlijk. Natuurlijk zijn wij heel erg bezig en staan wij echt ook naast die ondernemers die allemaal zien dat hun inkomsten enorm teruglopen, dat er problemen ontstaan bij hun personeel, met de verhuurder van het pand of wat dan ook. De problemen zijn omvangrijk. En iedere keer proberen we een beeld te krijgen van hoe groot de problemen zijn en zoeken wij ook mogelijkheden om daar het goede antwoord op te verzinnen. U staat niet alleen, dat heeft onze minister-president gezegd. Er zijn allerlei maatregelen nationaal die wij willen vertalen in het lokale. Dat gaat niet heel snel, dat vraagt ook tijd, want we moeten het wel allemaal zorgvuldig doen. Dus we doen ons uiterste best om daar zoveel mogelijk aan tegemoet te komen. Maar ik weet nu al wat nu gebeurt, dat raakt ons allemaal diep. En daar zijn we nog lang mee bezig om dat ook weer te herstellen. Sommige ondernemers, is een andere vraag van Wouter Schambergen.
En hij zegt, sommige ondernemers dreigen tussen de wal en schip te raken. Omdat ze wel te maken hebben met omzetverlies, maar niet de juiste SBI-code hebben. In hoeverre kunt u of de gemeente Venray hen tegemoetkomen? Nou, kijk in ieder geval op onze site. Er zijn allerlei regelingen. Die zijn we aan het uitvoeren. En we zien ook nu al in de praktijk dat er ineens ondernemers tussen wal en schip vallen. Ja, dit heeft niemand van tevoren bedacht dat het zo zou gaan. Maar je ziet wel ook dat de regering heel snel dan nadenkt en kijkt, kunnen we niet een passende maatregel daarvoor verzinnen. Dus blijf ons bellen ook daarvoor. En wij kunnen niet meteen op alles een antwoord geven, maar nogmaals, de wens is om iedereen te helpen om goed door deze ellende heen te komen. Wouter Schamberg heeft daarin nog een vraag. En hij zegt, in andere landen zijn er regelingen die heel snel opgezet worden en er wordt ook heel snel uitbetaald. Kan dat in Nederland niet ook nog wat sneller? Ik begrijp de nood, maar weet wel dat we eigenlijk pas 3 weken gigantisch bezig zijn met deze maatregelen. En dat in iedere week opnieuw maatregelen bedacht zijn. Wij hebben natuurlijk eigenlijk onze medewerkers naar huis gestuurd. Dat was de eerste maatregel. En daarna hebben we ze weer allemaal, althans in groepen, teruggehaald om ze te instrueren van hoe gaan wij om met deze nieuwe maatregelen. Maar dat is een enorme operatie, enorm omvangrijk. Het moet ook allemaal geregistreerd worden, want we zullen straks ook verantwoording moeten afleggen van hoe het precies gaat. En ondanks dat doen we toch alles zo snel als mogelijk om mensen tegemoet te komen. En ik ben eerlijk gezegd erg trots op onze ambtenaren die het vanuit thuis uit allemaal organiseren en regelen. Sneller gaat niet. We doen ons stinkende best. Paul en Joke Halmans die schrijven, beste meneer Wijnands, chapeau voor de manier waarop u zich in deze crisisperiode manifesteert. Als een echte burgervader voor de mensen in onze gemeente. U bent hier pas net burgemeester en u krijgt al zo'n enorm omvangrijk issue voor de kiezen. Respect en veel kracht en wijsheid gewenst. Wow, nou, Paul en Joke Halmans, heel veel dank voor deze vriendelijke woorden. Dat doet goed. En ik neem die woorden ook heel graag mee voor onze ambtelijke organisatie en voor al die andere mensen die op dit moment proberen de antwoorden te geven op alle vragen die er liggen. Dank daarvoor. Het is heel bemoedigend. Het is een hart onder de riem. En we gaan er ook stevig mee door, want we weten allemaal, we zijn waarschijnlijk nog niet op de helft. Dus we moeten nog even. Maar dank voor deze woorden. Nou, dat zijn voor deze week de vragen. We hebben een aantal vragen gecombineerd, zodat het niet te lang zou duren. Maar blijf vragen stellen. Al uw vragen zijn welkom bij Peel & Maas. Stuur ze naar de redactie en dan komen ze hier terecht. En volgende week ben ik opnieuw weer hier voor het programma. Dan gaan we nu naar de limericks, want inderdaad, er zijn ook weer een aantal leuke limericks binnengekomen. Maria Swinkels, die schrijft: niemand weet wat corona met Venray doet, maar houd bovenal goede moed. Zorg goed voor uzelf, let goed op elkaar en sta juist nu voor iedereen klaar. En dan komt het uiteindelijk weer allemaal goed. Hai Jeuke, die schrijft: een rabarberboer uit Smakt zei: van dat coronavirus word ik niet zo blij. Het kost me een hele hoop poen en de overheid wel 1000 miljoen. En ik hoop dat het virus niet komt aan mij. Dan schrijft Marielle van den Munkhoff-Gommans, de secretaris van de Velkenkring, is ook weer erbij aanwezig natuurlijk. En die schrijft een limerick en die gaat als volgt. Een moeder uit Rooi vond het klote dat de school door corona was gesloten. De ganse dag thuis met die blagen in huis, zie wist nou hoe de juf elke dag moet aanpoten. En dan is er van Piet Poels ook nog een limerick en hij schrijft: de terrassen in Venray gesloten, de kroegdeuren ook nog eens afgesloten. Wat doen wij dan hier? Geen koffie en bier, wij moeten de regels promoten. Ja, dat is inderdaad waar. De regels moeten we blijven promoten en dat zie je ook. Maar wat we ook mogen promoten, dat zijn de locals van Venray. Ook dat is een artikel op de voorpagina van de Peel & Maas. En daar staat in van dat de locals, onze lokale winkeliers, die gaan een campagne starten om vooral te stimuleren dat u toch de boodschappen blijft doen bij onze lokale ondernemers. Het zijn ondernemers waar we
hartstikke trots op zijn. Die ervoor zorgen dat ons centrum bruisend is. En ook al die ondernemers hebben maatregelen genomen om zo veilig mogelijk inkopen te kunnen doen. Maar ja, het is wel ook goed dat u komt. En ik begrijp ook de angst van mensen om te gaan winkelen. Ik zie ook de angst soms van bij het begroeten. Je mag elkaar begroeten. Geen hand geven, maar je mag wel goedemorgen zetten. Juist nu vinden mensen dat heel erg belangrijk en waardevol. Zeg elkaar een goede dag en laat daarmee uitstralen dat we aandacht hebben voor elkaar. Maar kijk ook naar die locals. We zien met name in de horeca heel veel leuke initiatieven ontstaan. Dat je kunt bellen en dat je allemaal lekkere dingen kunt bestellen die je normaal daar ging opeten. Maar je kunt het nu thuis laten komen. Fantastische initiatieven. Hou het goed in de gaten. Alle informatie is te vinden op het internet. Maar steun onze locals ook in deze moeilijke tijden. Nou, tot voor zover. Heel veel dank voor het kijken weer. Blijf gezond en zorg goed voor elkaar. Tot de volgende week. Dankjewel.